op de afsluiting best. Nou, een dikke chaos vanzelf, no? Dus toch maar gauw even uit. Maar je bent speciaal op zoek naar de wind dan of zo? Ja, echt stormchasers, hè? Ja. Maar je hebt toch niks van we zullen er even op uit. Ja. Nou, krijg ze wat. Ja, mooi putje nou. Ist deze boot von u? Nee, vom Freund. Die hat mich angerufen und gesagt, ich soll hier das Vorsegel sichern. Und die Linuar Persenning versuchen irgendwie zu bergen. Maar ze zit zu spät? Ja, zu spät. Ah man, Hallo. weet je, alles wat onder controle? Hier raar, sommige der plekken, Ja. als dat ze shows doen ook. Maar ja, de tijd van het jaar, hè, juist. Je bent hem toch met maar één op uit om even net te zien? Als even zien wat er allemaal omgaat, nou, buiten. Ja, even uitwaaien hè. Het is goed waar voor nou. Dat, Ja. En is de apparatuur mooi? ja, een windmeter. Hij gaat maar tot de 10, dus hij gaat er zo nu en dan snel en dan nog goed heen. Hoe is het steenblowen? Oh, mijn moeite. Best wel eens een stevige kerel wel. Ja, bedankt hè. Maar je hoort net een paard? Nee, je hoort net, het waait te hard nou. De wacht zit weer stiller wordt en dan gaan we voort. Oké. Dus je gaat al? Ja, als het knapper wordt dan gaan we voort. We werden heel verschillend. Als Piet gelijker krijgen dan wordt het straks stiller en dan wordt het vannacht wel later hier. Ja. Piet krijgt altijd gelijk hè? Ja, ik hoop het al hoor. De club bestaat 38 jaar en ik heb 38 jaar een hele hier aan het werk geweest. Nou, je leidt de eerste slachtoffer al. Het is toch verschrikkelijk, zeur maar hem daar zien. Daar leidt onze levenswerk al. Alles leidt hier door de kop. Hier alles is omwaait. Het is verschrikkelijk. Als ik ergens één keer aan verbonden ben, dan kan ze 100% op mij aan. En dat had mij gewoon ervoor zo. Maar als ze mij goed behandelen, dan kan ze op 100% rekenen. Alle dagen, zelfs niets. Dan mag ik alles wat controleren, de kachels wel uit binnen, de lampen wel uit binnen. Als er naar ballen hier en lezen. Als we nou even scheuren naar het veld, dat laat de creërs bij. Ja. Maar scheuren we daar even naar de kantine, dat ziet er minder mooi uit. Ja. En we gaan net correct alles opvarven. En daarna een band, dat trouw die harde wind. En wat is er gebeurd? Er zit een plaat nog in en daar de wind onderkomen is die in de lucht verleend. Ik ga hier juist er morgen naar west en toen we er net, dan ga je dat net in de gaten. Hè? Ik denk hier maar naar huis, want als ze aan met de auto dan kreeg ik dikke takken op de auto. Maar doet dit nou ik zeer uit je dit zo scheuren? Nou, ik ben geen gewonnen bevallen, dan valt het nog maar uit, dat is het belangrijkste.
Dit zijn wel weer klaar komen. Maar er zit vast ook wel eens een dag tussen dat je eigenlijk geen nog hebt om naar het voetbalveld te gaan, of wel? Nee, maar het maakt ook wat werk wie het ik zei. Wie ik soms graag heel dingen ook nog net werk. Maar je hebt dus net een vrouw tussen te zitten die zei, nou je hoeft maar net naar het voetbalveld. Nee, dat is een moment. Dat biedt ze wel. Ik dan naar de keren net. Het lijkt zo op het tennisbaan. Dus je hebt wel weer even wat werk te doen ook dit seizoen. Jawel. We hoeven net te vervelen. En de vakantie bloeit er nog wel even bij.